Tine Wiersma van Ouwersiel wen het al 13 jaar in het Gelderske Elst. De Fjouwerdaagse gaat al een aantal jaren dwars haar strit heen. Ze had de Frieske vlaggen ophong om zo aandacht van Frieske rinders te krijgen. Koffie, thee, bouillon hebben we ook wel, maar dat vraagt nou geen een, want ze ben vroeger, hè. Maar als er zijn ook wel eens goed, die zitten er gewoon erin en dan doen we lekker even wat bouillon. En een stukje koek. Nou, en dan even naar het toilet en dan gaan ze weer, hè. Nou, dat doet zo goed. En een soort Frieske rinders komen ook alle jaren weer bij vrouw Wiersma Del. Hey! Hoi! Oh, is dit nou niet leuk? Hier ben ik voor thuis. Dit is een geweldige gastvrijheid. Hartstikke mooi. Ja, geweldig. Wat doet dat met jou? Leuk. Nou, ik vind dat wel leuk. Ja. En je vooral in Nijmegen en dat je dan een groepje Friesen neemt treffen. Hartstikke mooi. Hoe viel het je, Bettine? Nou, hartstikke leuk, man. Ik hoorde dat men hier altijd heen ging, dus ik denk, nou, daar moet ik bij wezen. Maar net alleen de Friesen vinden dit een mooi plak. Gezelligheid. Gratis koffie, ontbijtkoek. Wil je nog meer op een middag? Ontbijtkoek. Dat is de gezelligheid wat zij uitstraalt. En ik ken heel de familie. En de Friese vlag is toch een soort herkenbaarheid in Nijmegen hier. En het is gewoon een wereldplek. En voor Tine is dit de dag dat ze weer eens Fries praten kan. Dat is toch leuk, hè? Want dat heb ik, ja, ik praat beeld met niemand, hè? Maar verder dus niet. Je bent niet Fries, tenminste ben er wel, maar niet die we kennen. Dus het is altijd Hollands, hè? En dat is mijn dag vandaag. Ja, enig. Joe, Friese moppen! Joe, tot volgend jaar!